heel snel. Eén agent hield het verkeer tegen. De rest van het arrestatieteam viel dit huis binnen. Aan de Schijndelseweg in Sint-Oederode. Een week geleden gebeurde het. Vandaag werd duidelijk dat bij die actie twee terreurverdachten zijn opgepakt. Eén zit nog vast, de ander is vrijgelaten, maar blijft wel verdachte. Hoewel hij dat zelf anders ziet. Ik vind in Nederland leuk en ik wil niks rare dingen doen. Daarom ik vlogen naar Nederland om een mooi leven te leven. En dit gebeurt en ik vind het erg vervelend. Ja, hij vindt zichzelf dus onschuldig. De man die bij hem op bezoek was, die zit nog vast. Openbaar ministerie kwam hem op het spoor na een tip van de AIVD. Dat is een man van wie we eigenlijk niet eens zoveel weten. Behalve dat vorige week een ambtsbericht kregen van de AIVD. Waarin stond dat hij betrokken zou zijn geweest bij een terroristische organisatie in het zuiden van Somalië. Dat gaat dan om een organisatie die heet Al-Shabaab. Hij was in Nederland op bezoek, zo lijkt het. Met die informatie is hij aangehouden. En dat was een hele gebeurtenis in Sint-Oederode, waar ze niet gewend zijn aan arrestatieteams met bivakmutsen. Nou, mijn zoontje die begon overheen te zeggen van papa, er staan mensen buiten met bivakmutsen op. En toen had hij gezegd, je bent gek, is niet zo. Ja, zegt hij, echt waar. Nou, toen zijn we buiten aan het raam gaan kijken. En dat klopt inderdaad, er stonden grote bussen buiten. Veel contact met de buren was er niet. Wel was het er een komen en gaan van mensen. Nee, het was altijd van alleen maar hallo, hoi. En voor de verder rest niks. In het begin was het allemaal vriendelijk en ze hebben vaak om hulp gevraagd. Ook aan de omgeving waar ze hier wonen. Maar op een gegeven moment viel het dus op dat er dus steeds meer mensen kwamen en gingen. Ja, dan vraag je eigenlijk wel af, wat is er eigenlijk gaande? Volgens de 21-jarige Abdirahman was er niet veel aan de hand. En praatte hij en zijn vriend gewoon over normale dingen. We kennen hem elkaar vanaf in Kenia. We waren gewoon vriend en hij was op vakantie daar ook. En we waren hier gevlogen, dus hij komt soms één keer per jaar bij ons. Ja, en we praten over gewoon, we spelen games en over voetbal praten. Dus hij praat niks over politiek of zo. We praten nooit over politiek. Ja, verslaggever Jan Walen bij mij hier in de studio. Want Jan, de naam van terreurbeweging Al-Shabaab viel al eventjes bij het OM. Wat is dat voor organisatie? Dat is een terroristische organisatie in Somalië die gelieerd is aan Al-Qaeda. Zij willen de sharia-wetgeving, de moslimwetgeving uit de 7e eeuw invoeren. En dat kan volgens hun alleen maar met bloedige strijd tegen ongelovigen. Nou, dat doen ze gelukkig vooral in Afrika, voor ons gelukkig, maar het is echt wel heel bloedig wat daar gebeurt. Want bijvoorbeeld een heel bekende aanslag was in 2013 op een winkelcentrum in Nairobi. Daar kwamen toen 68 mensen bij om het leven. En die klap die dreunde zelfs tot in Brabant na. Want daarbij kwam de 33-jarige Elivia Voes uit Reuzel, een hoogzwangere vrouw die daar woonde, die kwam daarbij om het leven. Ja, en als nu terreurverdachten naar Europa komen, dan gaan ze vaak naar grote steden. Randstad, Brussel, noem het op. Maar Sint-Oederode? Ja, en toch is dat niet zo gek, zegt Maarten Hoebeij, is van de voorzitter van de programmaraad Integrale Aanpak Jihadisme in Oost-Brabant. Dat is een club waarbij de 40 gemeenten in Oost-Brabant, de burgemeesters, de politie, justitie, marechaussee, veiligheidsdiensten allemaal samenwerken om gevaarlijke of mogelijk gevaarlijke mensen in beeld te brengen. En dat die mensen alleen maar in grote steden wonen, ja, dat beeld dat wil die programmaraad graag bijstellen. Als we gaan kijken naar Oost-Brabant, dat is zeg maar Den Bosch, Eindhoven en het hele gebied wat daartussen ligt, in totaal 40 gemeenten, dan hebben we daar op dit moment in beeld een 60-tal dossiers, waarvan er ongeveer 17 in grote steden afspelen en dus 43 in kleinere gemeenten. Ja, 60 mensen dus die mogelijk gevaarlijk zouden kunnen zijn. En dan hebben we het alleen over Oost-Brabant, want daar gaat die programmaraad over. Er is niet zo'n samenwerkingsverband in West-Brabant, dus daar kennen we de cijfers niet van. Maar je mag ervan uitgaan dat er daar dan ook wel mensen zitten die door de veiligheidsdiensten in de gaten worden gehouden.